Lieve mensen, ik mag jullie welkom heten op deze middag. Familie, vrienden, gemeente. Vandaag nemen wij afscheid van Ame de Vries. Wij moeten hem loslaten. Wij laten hem los met verdriet, omdat we hem moeten missen. Ook met dankbaarheid om alles wat we konden delen. En we mogen hem leggen in de handen van de eeuwige. Zo zijn we hier bijeen, in de ruimte van God. Van Gods liefde. In vertrouwen dat hij daar geborgen is. En dat wij allen daarin geborgen zijn. Zo zijn we hier bij elkaar. En we willen nu stil worden. Ons hart naar God keren. Bidden om een zegen over dit samen zijn. Laten wij stil zijn. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Wij willen nu met elkaar een lied zingen, een psalm, psalm 146, vers 1 en 3. Ik heb hier een klein gedachtenishartje. Een hart van glas waarop de naam van Ame de Vries geschreven staat. En dat zullen we zo meteen daarachter in de kerk aan een kleine glazen boom hangen. En zo bewaren wij de gedachtenis aan Ame de Vries. In dit hartje, in ons hart, in het vertrouwen dat
zijn naam bewaard wordt in Gods hart, in Gods liefde. Ik zal dit hartje nu bij de gedachtenisboom brengen. En ik wil jullie vragen om ondertussen Psalm 23b te zingen. De Heer is mijn herder. Zo'n Kees Willem, die zal nou een wat van gedachtenis spreken, hoe je me hart en paken. Beste familie, vrienden, buren, aanwezigen, genodigden, mag ik om te beginnen jullie van harte danken voor de aanwezigheid en de steun. En ook mensen die meekijken voor de luisteren. En dat doet ons allemaal heel goed om te zien. We zijn hier vandaag met afscheid van ons hart aan de Vries. Ah. Ja, heel veel geoefend en dan toch deze vergeten. Wij zijn hier vandaag om afscheid te nemen van uw hart, Ame de Vries. En als ik hem mag typeren in een paar schetsen, dan denk ik aan opgeruimd, gul, hulpvaardig, grappen en grollen, puzzels en raadsels. En niet te vergeten, gek op praten. Gevuld met verhalen en anekdotes, Hart was altijd in voor een praatje. En dan bedoel ik altijd. En ik denk dat iedereen dat hier zal herkennen. Maar dat is niet alles, want onder deze vrolijke druktemaker zat veel meer dan alleen dat. Hart is geboren op 5 april 1938 als jongste zoon van Pieter en Jansje de Vries op de boerderij in Lolle. Naar zijn eigen verhalen was zijn jeugd gevuld met vrienden, avonturen en kattenkwaad. En dat laatste ongetwijfeld, want hij mocht graag proberen hoe ver hij kon gaan. En reken maar dat hij niet zelden de initiatiefnemer is geweest.
Hoyt was een pintere jongen en zijn moeder vond dan ook dat hij verder moest gaan leren. Vader Paker Pieter vond dat niet zo nodig, want er ligt hier een boerderij klaar en daar kan hij zo op verder. En boer zou het worden en boer is het geweest. Hoyt zat klem tussen de wensen van zijn hart en mem en had er zelf weinig invloed op. En dat is hem daarna niet vaak meer overkomen. Hoyt wilde ten alle tijde de regie over zijn leven. Liever een verkeerde beslissing dan te zijn overgeleverd aan keuzes van derden. In 1955 overleed zijn moeder. Hoyt was toen 17 jaar oud. Hij heeft daar met mij niet veel over gesproken, maar ik weet dat dat een groot deel van zijn leven oneerlijk heeft gevonden. Een belangrijk kompas was voor hem weggevallen. Hoyt was inmiddels mede-eigenaar van het boerenbedrijf en het was zeker dat hij dat bedrijf ging overnemen. De ruimte voor verdere ambities was klein, zo niet afwezig. De koers was bepaald. In 1957 heeft hij Mem leren kennen. Ze vond hem eigenlijk te jong, maar dankzij een sterk staaltje bluffpoker ging ze overstag. Hoyt beschikte namelijk over een behoorlijk stuk zelfvertrouwen en overredingskracht. En in het kader van al zijn anekdotes heeft hij daar ook regelmatig over verteld. Hij was daar volgens mij stiekem een klein beetje trots op dat hij dat had gefixt. In maart 1960 zijn ze getrouwd. En in september van datzelfde jaar overleed zijn vader, Pieter. Hoyt was alleen 23 jaar jong, pas getrouwd, ondernemer op een pachtboerderij. En wat nu? Deze versneld verworven verantwoordelijkheid voor zijn gezin en het bedrijf is niet makkelijk voor hem geweest. Het gevoel dat hij er alleen voor stond maakte hem weerbarstiger. Twijfel en onzekerheid maken je kwetsbaar en dat kon hij zich naar eigen gevoel niet veroorloven. Hij handelde consequent, zonder compromissen. Er was werk aan de winkel en hij bepaalde de koers. Hoyt en Mem hebben het bedrijf vervolgens samen uitgebouwd en al snel konden ze tot koop overgaan en langzaam maar zeker wisten ze het areaal uit te breiden en in eigendom te krijgen. Het zat economisch mee en ze waren een goed team. En tussen alle bedrijvigheid door nog steeds ruimte voor ontspanning. Hoyt was een sociaal dier, hield van gezelligheid en een praatje. En als dat betekende dat er een uur later gemolken moest worden, dan was dat maar zo. Die koeien lopen niet weg, zei hij dan. Hij hield sowieso niet van wetmatigheden en helemaal niet wanneer het hem niet goed uitkwam. Niemand ging hem vertellen hoe en wanneer hij zijn werk moest doen. Baas op eigen erf. Een trotse, eigenwijze Friese boer. En af en toe op stap met zijn vrienden. Met zijn goede maat Piet Hofstee naar de landbouwrij. Er zijn geen getuigen en geen notulen, maar ik schat in dat het hilarisch moet zijn geweest. Want die verhalen kwamen regelmatig terug. Dat hij een fantastische tijd daar heeft gehad. Vervolgens komen wij in zijn leven. Zus Jansje als eerste, broer Piet als laatste en ik tussenin. En ook hier zijn streven naar het juiste. Een goede opvoeding, ons leren de kansen te benutten en eruit te halen wat erin zit. Zorg dat de beslissingen bij jou liggen. De looien in handen, de touwtjes in handen. De lat lag hoog en hij was zeker niet altijd gemakkelijk voor ons. En als hij al twijfelde over zijn aanpak, dan kon hij dat aan ons niet laten blijken. Geen deuken in zijn pantser. Maar altijd met de beste intentie, uit liefde voor zijn kinderen. Hij gunde ons alles en deed zijn best om ons klaar te stomen voor de toekomst. En wat mijn keuzes ook waren, hij heeft mij geen enkele beperking opgelegd of een richting op willen sturen. Ik heb zijn vertrouwen gehad en daar ben ik hem dankbaar voor. Na afloop van de zondagse middagmaaltijd kwamen soms de verhalen over vroeger los. Over zijn avonturen met jeugdvrienden, over de oorlog en het vroeger boerenleven. Prachtig vond ik dat. Ik kon daar geen genoeg van krijgen. Het kon maar niet lang genoeg duren. En zo ook op een achterloze zondagmiddag, ergens begin 1988. Wat denken jullie ervan dat we de boerderij gaan verkopen? Piet en ik woonden nog thuis en wij reageerden nogal lauw. Want dit verhaal dat kenden we al. Dat horen we al 2 jaar. We namen hem niet echt serieus. Maar het was menens.
Hoyt zat met het bedrijf op een kruispunt. Dat was investeren of doorgaan, of investeren en doorgaan, of stoppen en verkopen. Geen van ons toonde enige interesse in opvolging, dus het werd stoppen. De boerderij werd verkocht en op de leeftijd van 50 jaar kwam er een eind aan zijn boerenleven. Einde van het tijdperk. Een paar jaar geleden, toen zijn gezondheid wat minder werd, hoorde ik hem tegen een arts zeggen dat hij zijn pensioen toch iets anders had voorgesteld. En ik zat daarnaast en ik kijk hem aan en ik zei, je hebt al 30 jaar niet gewerkt. Langer dan dat je ooit boer bent geweest. En dan keek hij zo ondeugend zo aan. Ja, dan heb je wel een punt. Hij moest hij mij toch gelijk in geven dat hij zich dat toch niet zo had gerealiseerd. Een mooi voorbeeld van zijn onverzettelijke karakter is hun huis op de Grauwe Kat. Toen ze van de boerderij af moesten, had Hoyt bedacht dat hij graag op die plek een woning wil gaan bouwen. Een stukje braakliggend, verwaarloosd terrein. En niemand nam hem serieus. Elke denkbare instantie achtte het volstrekt onmogelijk dat er voor die plek ooit nog een bouwvergunning zou worden afgegeven. Dat zullen we nog wel eens zien, zal hij gedacht hebben. En vastberaden trok hij ten strijde. Nee, was geen optie. En in april 1990 heeft men daar de eerste steen gelegd. Wat dan volgen zijn rustige jaren. De directe verantwoordelijkheden nemen af en hij kan ontspannen genieten van het leven. Een beetje rommel in zijn tuin, minder stress, minder druk. Hoyt en Mem zijn daar gelukkig. Wij zijn allemaal het huis uit, het gaat ons goed en hij kan ontspannen achteroverleunen en het allemaal gemoedelijk overzien. Wat hem typeert in die jaren is contact, gastvrijheid, samen zijn met zijn gezin, familie, vrienden, buren en buurtgenoten. Altijd behulpzaam en gul. En voor een praatje. Tijdens mijn studie ben ik met een hele groep vrienden naar Adem gekomen om te komen polstok springen. Dan had hij de tijd van zijn leven. Praatjes maken, anekdotes ophalen, grappen uithalen, een borrel drinken met jonge studenten. Mem had dan een enorme pan snet gemaakt en de hele club sliep op de Grauwe Kat op zolder. En het weekend vloog om. Alles kon en alles mocht. En dat vond hij fantastisch. Dan had hij de tijd van zijn leven. Het gezin groeide door, want er verschenen partners op het toneel. Hoyt in het bijzonder heeft altijd zijn best gedaan om de nieuwkomers op hun gemak te stellen. Altijd aandacht, vragen hoe het ging, altijd een warm welkom. Hoyt en Mem hebben vaak alles gedaan dat in hun macht lag om ons te helpen. En of het nou om een verhuizing ging, een financieel advies of een oppasdienst, 1 telefoontje was genoeg. En hij zat al in de auto. En kleinkinderen natuurlijk. Het mooie van kleinkinderen is dat ze aan het eind van de dag weer meegaan met hun ouders. En als paak had hij dan ook de handen vrij om alleen de leuke dingen te doen. En in zijn geval waren het allemaal verhalen, grappen, grollen en zeker niet serieus. Koek- en snoepmisbruik werd van harte gestimuleerd. En ik kreeg dan te horen dat ik niet zo streng moest zijn. En dat deed hij dan wat Bent en Silke bij waren. En dan zaten we met z'n drieën zo te gniffelen. Dan hadden ze mij goed te pakken. Vonden ze prachtig. En ook later op de middelbare school en nu tijdens hun studie in Groningen bleef zijn interesse in hun leven onverminderd aanwezig. Als ik hem belde of bij hem op visite was, wilde hij altijd weten hoe het met hem was. Of ze het naar hun zin hadden, niet te druk waren en niet in geldnood zaten. Hij maakte zich soms onnodig zorgen. De studieresultaten interesseerden hem veel minder. Weliswaar mooi meegenomen, maar hun welzijn was hem veel dierbaarder. Hij was een topper van de paken. Het overlijden van Mem is het volgende belangrijke keerpunt in zijn leven. Aanvankelijk hield hij zich goed staande, maar toen ook bij Hoyt de lichamelijke problemen toenamen, werd hij kwetsbaarder en afhankelijker. De laatste jaren op de Grauwe Kat waren best zwaar voor hem. En zonder de hulp en de inzet van zijn buren had hij het daar niet zo lang volgehouden. Waarvoor nog steeds onze dank. Hij vond het heel erg dat hij niet langer de volledige controle over zijn leven had. Niet langer de law in handen. Maar nog steeds opgeruimd en in voor een praatje. Dan tot slot de reis naar Makken, naar avondrust. Thuis wonen ging niet meer. En in avondrust werd een kamer voor hem gevonden met een fantastisch uitzicht. De lichamelijke problemen vond hij vervelend, maar die kon hij aan. Hij zei dan, als het zo een beetje gaat, dan red ik het wel. Maar waar hij niet aan kon wennen, was het inleveren van zijn vrijheid en zijn zelfbeschikking.
Zijn leven werd meer en meer bepaald door omstandigheden waar hij geen invloed op had. En dat vond hij verschrikkelijk. Maar nog steeds het hoogste woord, zelfs tot aan de laatste dag. Een praatje met de zusters, af en toe een borrel met een buurman. En als wij bij hem op bezoek kwamen, dan klaarde hij helemaal op. En tot de laatste dag van zijn leven de interesse in en de zorg voor zijn kinderen en kleinkinderen. Hoe gaat het met het werk? Kun je het wel aan? Ben je niet te druk? En hoe gaat het met de famkes? En hoe gaat het met de Grutte Baas? Hij noemde Annette de Grutte Baas. En doe de groeten aan iedereen straks. Iedereen die thuis is, moet je de groeten maar doen. Dus je kan gerust zeggen dat hij een oprechte vader, schoonvader en paak is geweest. Altijd streven naar het beste voor zijn gezin en altijd aandacht en interesse. Zijn leven stond in het teken van zijn gezin. Die verantwoordelijkheid heeft hij gevoeld en genomen. En hij heeft dat nooit met zoveel woorden kunnen zeggen, maar uiteindelijk spreekt zijn handelen boekdelen. We hadden het veel minder kunnen treffen. Bijna 3 jaar heeft hij nog in avondrust mogen wonen. En als het zo een beetje blijft, dan red ik het wel. Maar zo bleef het niet. Het kreeg steeds meer problemen. En tot slot waren er te veel om het hoofd te bieden. En sinds vorige week donderdag is de wereld figuurlijk en letterlijk een beetje stiller geworden. Dankjewel, Kees, Willem. We willen nu met elkaar een lied zingen, gezang 904, vers 1 en 2. Dan wil ik nu graag het woord geven aan Silke, die iets vertellen zal over jullie paken. Allereerst wil ik jullie allen nogmaals bedanken voor jullie komst.
Ik zal spreken namens mijn oudere zus Bente en ik. Wij hebben dit dan ook samen geschreven. Waar het klokje thuis tikt, tikt het nergens. Hier zit natuurlijk een kern van waarheid in, maar toch is dit wel eens anders. Het huis van Paken en Beppe voelde altijd als thuiskomen. Het oude vertrouwde huis in Adem met de prachtige tuin en het geluid van de vogels op de achtergrond voelde ook als een soort thuiskomen. Maar het huis was natuurlijk niet het enige wat voelde als thuis. Het was vooral het warme welkom en de geïnteresseerde van blikken van mijn Paken en Beppe wanneer wij over de kleinste dingetjes hadden die voor ons onbenullig waren, maar voor hun toch de mooiste verhalen om te horen. Het is vanaf jongs af aan een plek geweest waar wij ons veilig hebben gevoeld. Van de stroopwafels als ontbijt naar de memory aan tafel en de theekrantjes met de druiven uit Pakens eigen tuin. Toen wij vroeger als kinderen bij Paken en Beppe op bezoek gingen, waren er altijd 3 dingen die wij altijd graag deden. Fietsen op het kleine fietsen op zolder, waar op een gegeven moment allebei wel veel te klein voor waren, maar toch nog graag op wilden fietsen. Fietsen op de home runner, waar we dan wel weer te klein voor waren. Ook hebben we vaak gesjoeld boven op zolder. Wat ik mij tot de dag van vandaag nog kan herinneren, is dat wij, wanneer wij naar huis gingen met de auto, Paken altijd achter ons aan de auto, dat hij altijd achter ons aanliep en de auto probeerde te duwen. En dan zaten Bent en ik als kleine meisjes op de achterbank met onze zakken vol drop en pepermunt, want die kregen wij altijd wanneer we weggingen, hard te lachen en enthousiast onze Paken uit te zwaaien. Wanneer ik spreek over de perceptie die wij hebben als kleinkind van onze Paken, is dan ook eerst wat in ons opkomt, is dan ook trots. Het was zo mooi om te zien hoe trots hij op ons was. Het ging van een roeiwedstrijd naar Bente naar een cijfer op school. Het maakte niet uit wat de prestatie was, hoe groot of klein deze was, welke beslissing wij dan ook hadden genomen. Onze Paken was altijd trots. Ons telefoongesprek eindigde dan ook altijd met: ik ben gruts op die. Het was een fijne manier van waardering. Dit vinden wij ontzettend waardevol en wij zullen dit dan ook tot de rest van ons leven meenemen. Hoe trots hij ook op ons was, dat waren wij ook op hem. Paken wilde altijd graag weten hoe het met ons ging. Hoe was het op school? En of we niet te veel moeite mee hadden. Maar ook of we het goed konden vinden met onze huisgenoten. En of we het nog naar ons zin hadden met onze sport. Daarnaast checkte hij altijd of we nog zakgeld hadden. En als hij dat niet gaf, dan moesten wij hem daar ook zeker even op aanspreken. Hij vond het belangrijk dat het goed met ons ging. En andersom vonden wij dat natuurlijk ook. Nadat Paken er zeker van was dat alles goed met ons ging, wilde hij graag altijd even vertellen. Er vielen niet vaak stiltes, want er was altijd wel wat te zeggen. Verhalen over vroeger, de boerderij, actualiteiten in de wereld en over onze Beppe. We vonden het allebei fijn om daarna te luisteren, omdat we op deze manier nieuwe dingen leerden en over hoe zijn leven vroeger was. En ook over hoe het leven van onze vader vroeger was. En hoe hij vertelde over Beppe en alle nieuwe herinneringen. Het is een ontzettend groot verlies, maar het stelt ons gerust dat de herinneringen voor altijd levendig in onze hoofd zitten en het idee dat onze Paken een klein beetje doorleeft in mijn vader. Van dezelfde flauwe grappen en de Friese humor naar de ongelooflijke eigen wijsheid, waar ik zelf eigenlijk ook wel een handje van heb, naar op zijn klompen lopen in de achtertuin. Lieve Paken, helaas ben je niet meer onder ons, maar je zult nooit vergeten worden. Dankjewel, Silke. We willen nu met elkaar een lied zingen, gezang 315, vers 1, 2 en 3.
Kees Willem die benoemde het al, dat Amer de Vries was iemand die graag de laaien in handen houdt. En die ook zoveel mogelijk de dingen wilde regelen. En zo had hij ook al een mooie lijst gemaakt met liederen en teksten voor dit afscheid. En die liederen en teksten horen jullie dus ook vandaag. En zo willen we ook 3 stukjes uit de Bijbel lezen die hij zelf heeft opgeschreven. En het eerste stukje, dat is 1 vers uit Genesis 22. En dat is aan het einde van het verhaal dat de oude aartsvader Abraham, die 1 zoon had gekregen met Sarah, zoon Isaac. En dat God die wonderlijke opdracht had gegeven dat hij zijn zoon moest offeren. En Abraham was op weg gegaan in vertrouwen. Maar als hij dan bij de offerplaats komt, dan is daar een ram in de struiken en er is een engel en die zegt, Abraham, niet doen. En dan ziet Abraham die ram en dat hij die kan offeren. En dan horen we dus deze woorden. Abraham noemde die plaats, de Heer zal erin voorzien. Vandaar dat men tot op de dag van vandaag zegt, op de berg van de Heer zal erin voorzien worden. De tweede tekst is uit een brief van de apostel Paulus aan de gemeente in Galaten. En wat we daarin horen is eigenlijk het niet je beroemen op het zelf doen, want dat je toch nooit het perfect kunt doen, maar dat je het mag hebben van de genade, van de liefde van God. Paulus schrijft, hoewel wij Joden van geboorte zijn en geen zondaars uit andere volken, weten we dat iemand niet rechtvaardig verklaard wordt door de wet na te leven, maar door geloof, door vertrouwen in Jezus Christus. En daarom stellen ook wij ons vertrouwen in Christus Jezus. Opdat wij rechtvaardig verklaard worden. Door het geloof in Hem. En niet door het naleven van de wet. En dan nog een stukje uit nog een brief van de apostel Paulus aan de gemeente in Efeze. En dat gaat verder op de tekst uit Galaten over het wonder van Christus, van Gods liefde in ons. Want het laatste vers uit Galaten zegt, de wet werd mijn dood, maar ik, dood voor de wet, leef voor God. Met Christus ben ik gekruisigd. Ik zelf leef niet meer, maar Christus leeft in mij. En op dat geheimenis van Christus, Gods liefde die in mij leeft, gaat het verder in Efeze. Daarom buig ik mijn knieën voor de Vader, schrijft Paulus, die de Vader is van elke gemeenschap in de hemelsferen en op aarde. Mogen Hij vanuit zijn rijke luister uw innerlijke kracht en sterkte schenken door zijn geest. Zodat door uw geloof Christus kan gaan wonen in uw hart. En u geworteld en gegrondvest blijft in de liefde. En dan zult u met alle heiligen in staat zijn de lengte en de breedte, de hoogte en de diepte te begrijpen. Ja, de liefde van Christus te kennen, die alle kennis te boven gaat. Opdat u geheel vervuld zult raken van de volheid van God. Aan Hem die door de kracht die in ons werkt bij machten is
oneindig veel meer te doen dan wij vragen of denken. Aan hem komt de eer toe, in de kerk en in Christus Jezus, van geslacht op geslacht, tot in alle eeuwigheid. Amen. Wij zingen nu van Psalm 32, het eerste en vierde vers. familie, vrienden, gemeente van onze Heer Jezus Christus. De laatste keer dat ik bij Ame de Vries was, dat was op de
zaterdag voor Palmpasen in april. En ik mocht een fruitbakje bij hem brengen van de gemeente. En het was in de namiddag en tekenend was dat er al bezoek was. Want zo vaak kwam er even iemand een praatje maken met Ame. En ik bracht het fruitbakje en we hadden zo even een gesprekje. En ze zaten in de namiddag aan een slokje. Een slokje. En Ame zei, willen jou ik een slokje? En daar hadden we wel eens vaker een grapje over. Maar ik zei, ik ben met de auto, dus ik kom nog een keer op de fiets en dan doen we nog een slokje. Maar het is er helaas niet meer van gekomen. Maar zo ontmoeten we elkaar. De eerste keren dat ik daar kwam, dat was op de Grauwe Kot. En ja, dat was zoals jullie vertelden. Een man vol verhalen. Bezorgd om zijn vrouw, die toen, ja, al wat, jullie Mem en Beppe, die toen al wat zwakker werd in haar gezondheid. Maar met allerlei verhalen. En ja, en wat ik ook merkte was van, ja, geen compromis. Het is zwart of het is wit. Maar daaronder, ik kom er nog op, daar was ook nog meer. Zo was dat aan de Grauwe Kot een jaar of 9 geleden dat ik hem leerde kennen. En wat was het een grote stap dat jullie Mem en Beppe toen naar Bloemkamp moesten. Dat hij haar los moest laten gaan en dat zij later is overleden. En dat hij nog zo het gevoel had van hoe ze dichtbij was. En ook in zijn droom dat hij soms op zoek ging naar haar. Ze waren zo verbonden. En dan die grote stap dat hij zelf naar avondrust moest gaan. Ja, dus toch een stukje de laaien uit handen, ja. De touwtjes uit handen geven. Ja, een sterke en een gastvrije man. Die alles wel wilde geven aan zijn gezin, aan de mensen om hem heen, blij was met de aandacht en de contacten met mensen om hem heen. Een sterke man, maar tegelijk met een kwetsbare binnenkant. Bij een van de eerste ontmoetingen op de Grauwe Kot, toen vertelde ik iets over onze jongste zoon, was net het huis uitgegaan en na een maand, toen kwam hij bij mij en zei, mam, ik heb 2 dingen geleerd. Geld en een opgeruimd huis, die komen niet vanzelf. En Ame de Vries hoorde die uitspraak en zei, dat is mooi, die moet in mijn boek. Want hij heeft een boek waarin hij spreuken opschreef. En dat spreukenboek, dat is misschien wel tekenend voor zijn leven. Dat hij betekenis zocht in betekenis van zijn leven en dat ook wilde bewaren en delen en doorgeven. Waar het nou om gaat. Jullie vertelden, hij is jong alleen komen te staan. Hij is jong verantwoordelijkheid gekregen voor de boerderijen, voor zijn gezin later. Hij heeft veel kunnen betekenen voor zijn gezin, voor de gemeenschap. Maar ja, misschien mee doordat hij al zo jong die verantwoordelijkheid kreeg, dat was er ook een zekere hardheid in zijn bestaan. Van, we moeten er staan. En tegelijk die binnenkant. Die kwetsbare binnenkant. Boven de rouwbrief staan de woorden, net troch macht en geweld, maar troch geest, troch jouw geest. Woorden van een profeet. En die woorden geven misschien wel die dubbelheid aan in het leven van Ame de Vries. En tegelijk ook de tegenstrijdigheid. Want hij was natuurlijk eigenlijk wel een beetje een man van macht en geweld, hè. Maar hij wist ook van die geestkracht van binnen. Ook een geest van kracht, maar ook van liefde en warmte. Net troch macht of geweld, maar troch jouw geest.
En ik denk dat ook van die binnenkant van zijn leven de teksten spreken die hij voor dit afscheid verzameld heeft. Die eerste tekst uit Genesis. De Heere zal erin voorzien. Jawel, wij mensen moeten zelf ons leven organiseren en Amen moest ook zijn leven organiseren. Maar daaronder was het vertrouwen dat er ook leiding is in het leven. Dat jouw leven ook gedragen wordt. En dat God zelf naast jou wil gaan en jou richting wil geven. De Heere zal erin voorzien. Dat gold voor Abraham en Isaac. Dat gold ook voor Amen de Vries. En dat wilde hij ook doorgeven aan zijn gezin en aan de mensen om hem heen. De Heere zal erin voorzien. En ja, een mens die zelf graag de luier in handen houden wil. En proberen alles zo goed mogelijk te doen. Maar toch ook het besef had van, het breekt mij bij de handen af. En ja, het is zwart of wit, maar het is bij mij toch ook wel eens grijs. Het is niet perfect. En dat hij dan aan die binnenkant leefde vanuit het besef dat wij het niet zelf redden, dat wij niet leven uit onze eigen rechtvaardigheid, hoe zwart-wit onze ideeën misschien ook zijn. Maar we leven niet van onze eigen rechtvaardigheid, maar we leven uit de genade van God, de liefde van Christus. En die kan ons altijd weer op het rechte spoor brengen. Dat is de bodem onder ons bestaan. En die laatste tekst die hij aanhaalde uit Efeze, ja, die geeft eigenlijk de kern van dat geheim weer. Dat in ons die liefde van God in Christus woont. En of je nu wel of niet in de kerk zit, en of je nu wel of niet een gelovig mens bent, ik geloof dat we allemaal kunnen voelen dat er in ons zo'n kern is. Van dat geheim. Een geheim van liefde. Een geheim van onvergankelijkheid. En ik geloof zeker dat Amen de Vries vanuit dat geheim geleefd heeft. Voluit als mens met alle licht en donker. Maar dat je dat geheim van liefde in hem kon voelen. En dat hebben jullie ook verwoord. En ik geloof dat het in zijn geest is. Dat wij ook bij dat geheim van liefde hier vanmiddag stil zijn. En dat we dat geheim van liefde mee mogen dragen. Elk in ons eigen leven. En laten we bidden dat zo Gods zegen over ons mag zijn. En dat Amen de Vries gedragen wordt door die zegen van God. In dat geheim van onvergankelijke liefde. Amen. Wij zingen nu een lied. Gezang 769, vers 1, 2 en 5.
Wij willen u samen danken en bidden. Dank u wel, God, voor het geheim van uw liefde in ieder mensenkind. Dank u wel voor uw onvergankelijke trouw waaraan wij ons mogen vasthouden. Ook als wij staan aan de rand van de donkere dood. Dank u wel voor uw dragende handen waarin wij mogen schuilen als uw mensenkinderen. Wij danken u, God, voor het leven van Ame de Vries. Voor alles wat we mochten delen. En wij willen gedenken zijn bestaan in alle menselijkheid. Met de liefde en de pijn. Met het licht en het donker. Met de vreugde en de vragen. Met alle gesprekken en de stilte. Wij bidden God om uw zegen daarover. En dat zijn nagedachtenis tot zegen mag zijn. En wij bidden God voor elkaar, voor de kinderen en kleinkinderen. Voor allen die hem zullen missen. Om uw troost, uw liefde. Wij bidden voor deze wereld en al uw mensenkinderen. Dat wij mogen vertrouwen dat uw liefde in ons woont. En ons zal dragen. Heer, nu moeten wij loslaten. Ame de Vries uit handen geven. Maar wij vertrouwen dat wij geborgen zijn voor altijd in uw hand. Amen. Om de laatste eer te brengen aan deze mens. Om recht te doen aan zijn leven en sterven. Staan wij hier bij het lichaam dat ons van hem is overgebleven. Wij houden onze ogen gericht op Jezus Christus. En spreken ons vertrouwen uit dat dit niet het einde is. Dat onze God een God van levenden is. Meer dan dit lichaam is ons zijn naam gebleven. Ame de Vries. Die naam spreken wij hier uit met eerbied en genegenheid. En wij bidden, Heer God, herinner u zijn naam, die hij van mensen heeft ontvangen. En waarin hij gekend wordt, ook al is hij gestorven. Die naam die gij geschreven hebt in de palm van uw hand. Wij zegenen dit lichaam, waarin hij in ons midden is geweest. Met water. Een herinnering aan de heilige doop. En het teken van het geloof, van het vertrouwen dat wij in leven en sterven aan God toebehoren.
In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Laat ons nu gaan in vrede, om Amen de Vries te begeleiden naar zijn laatste rustplaats hier op aarde. Wij geven hem uit handen. Wij leggen hem in de handen van de levende God. Amen. Wij zingen nu nog een lied, gezang 247, vers 1, 3 en 5. Wanneer wij van hier gaan, mogen wij ons gedragen weten door de zegen, door de goede woorden van God. Mogen de eeuwige jullie zegenen en behoeden. Mogen de eeuwige licht laten schijnen en u genade geven. Mogen de eeuwige zich naar jullie toewenden en jullie vrede geven. Amen.
Dan is nu het moment gekomen dat we jullie Heid Paken, familielid en naasten, naar de begraafplaats in Lollum zullen begeleiden. Ame de Vries zal door de dragers van Lollum worden uitgedragen en hierin direct gevolgd worden door de kinderen en kleinkinderen. De overige aanwezigen wachten tot ik terugkom om u uit te nodigen. U mag dan aansluiten in de rouwstoet achter de rouwauto aan en dan gaan we op weg naar Lollum. Er mag geparkeerd worden op het terrein van het bedrijf Burggraaf, vooraan in Lollum links. Daar wachten we op elkaar en gaan dan te voet naar het kerkhof. Wanneer we het lichaam van Ame de Vries aan de aarde hebben toevertrouwd, is er een einde gekomen aan de plechtigheid en mag u mij weer volgen. De kinderen en kleinkinderen zullen als laatsten het kerkhof verlaten. De familie nodigt u daarna allen van harte uit voor een kopje koffie of thee in het dorpshuis de Nijenhaven in Lollum, waar u hen nog kunt ontmoeten. Mag ik u vragen wanneer het orgel begint te spelen te gaan staan en indien mogelijk te blijven staan en nadat u wordt uitgenodigd te volgen en uit respect voor de overledenen dit hier en op het kerkhof in Lollum in stilte te doen.